Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Cultuur TV. Verdachte Boet aangehouden in onderzoek naar woninginbraak. De Korpspolitie Suriname heeft de verdachte SD, beter bekend onder de alias Boet, aangehouden in verband met een onderzoek naar een diefstal middels braak aan de Rio Negro-straat. De man wordt ervan verdacht betrokken te zijn geweest bij een inbraak op zaterdag 25 oktober 2025. Tijdens deze inbraak werd een kluis met sieraden en een aanzienlijk geldbedrag in euro's buitgemaakt. Volgens de politie kwam de verdachte in beeld na onderzoek van de criminele inlichtingenunit en de inlichtingeneenheid Sigma. In samenwerking met deze diensten werd hij vervolgens aangehouden door het regio-bijstandteam Paramaribo. Bij de aanhouding trof de politie ook een Deki ukrabasi ano sheng Masa pemba ano sheng Begadoti ano sheng Na tambum fui ala